Aan een van de grootste ergernissen van Zeeuwen is vandaag een einde gekomen. Je hoeft niet meer te betalen om naar de overkant te gaan. Dit is historisch en een prachtig moment voor Zeeland en de Zeeuwen. En verder in deze uitzending. 2 boten in brand in Jachthaven. En egels uit winterslaap geknald. Goedenavond. Tolvrij. Het was zelfs het woord van het jaar in Zeeland. En het is zover. Sinds vanmiddag 3 uur mogen auto's en motoren tolvrij door de Westerschelde-tunnel. Dat is 8 jaar eerder dan eigenlijk de planning was en is het resultaat van een jarenlange politieke strijd. 10, 9, 8, 7, 6... Commissaris van de Koning Hugo de Jonge telde af. En provinciebestuurder Harry van der Maas en minister Barry Madlener drukten op de knop. Iets voor 3 uur vanmiddag reed de eerste auto zonder te betalen door de Westerschelde-tunnel. Dit is historisch en een prachtig moment voor Zeeland en de Zeeuwen. Wat voor gevoel geeft u dat? Ja, ik ben enorm blij en verheugd. Het is jarenlang gelobbyd, jarenlang ervoor gestreden en uiteindelijk is het gelukt. Ik ben heel blij dat deze tunnel nu tolvrij is, want we hebben het net al gehoord in de speech van de gedeputeerden. Mensen die hun kinderen naar de voetbal brengen of je wil naar school aan de andere kant. Steeds maar €5 heen, €5 terug. Ik ben ontzettend blij voor alle Zeeuwen, maar ook voor de zuidenburen, de Belgen, dat ze nu tolvrij door deze tunnel kunnen. We gaan naar Ariane Laforte. Ja, Ariane, feest dus. Maar dat is niet voor iedereen, want vrachtwagens moeten voorlopig nog wel tol blijven betalen. Ja, vrachtwagens maken maar 10% uit van al het verkeer dat door de Westerschelde-tunnel gaat. Maar ja, werkgevers balen er natuurlijk van dat zij voorlopig voor die vrachtwagens moeten betalen. Ze moeten wel eerst een onderzoek afwachten wat nu loopt. Hè, of die gratis tunnel voor vrachtwagens, of dat niet gaat resulteren in een nieuwe sluiproute tussen Rotterdam en Gent. Dwars door het Zeeuwse landschap, wat natuurlijk niemand wil. En ja, en voor wie deze dag zeker geen feestdag is, zijn de 15 werknemers van de Westerschelde-tunnel. Die nu hun baan kwijtraken omdat er gewoon minder betalingshandelingen nodig zijn aan de loketten. Sommige werknemers die moeten vertrekken vielen elkaar hier vandaag huilend in de armen. Ja, dat is sneu, ja. Maar 8 jaar eerder tolvrij voor personenauto's, motoren, dat hebben we toch mooi in de pocket. Ja, want werk je aan de overkant, hè, in Zeeuws-Vlaanderen of Beveland of Walcheren, is dat al snel €1000 per jaar om door de tunnel te kunnen. En incidenteel dagje Sluis of Middelburg ook een tientje inderdaad. Nou ja, dat steken we nu allemaal in onze zak. Maar zoals je al zei, dat dit nu mogelijk is het resultaat van een jarenlange strijd. Opluchting bij de opening van de Westerschelde-tunnel. Eindelijk een 24-uursverbinding. Maar moesten de Zeeuwen daar 30 jaar voor gaan betalen om van de ene naar de andere kant van hun provincie te kunnen komen? Mark Perquin was de eerste die in 2016 met een petitie kwam. De eerste inderdaad, met 30.000 handtekeningen. Net niet genoeg voor een Kamervraag, maar we hebben die petitie in de politieke vijver gegooid. Daar zijn de laatste 8 tolvrije jaren waar we nu tegenaan kijken een resultaat van. Dus we zijn eigenlijk zeer blij. Hoewel er veel mensen zeggen, ja, het had eerder gekund. Maar ja, als we niks hadden gedaan, hadden we hier nu tot 2033 gestaan. Dus dat is een beetje het ding. Ik denk dat dat een goed gevoel moet geven bij iedereen. Want als je nu tegen iemand zegt, joh, betaal even 8 jaar eerder geen tol meer, dat ze daarvoor tekenen. Ja, Ariane, hoe ziet het er nou in de praktijk uit? Kun je gewoon met je auto doorrijden, hop, zo door die poortjes? Nee, je moet oprijden en dan wacht nog steeds de slagboom. Die gaat dan open, maar wel gratis. Je hoeft niet meer af te rekenen, dus dat is inderdaad mooi meegenomen. Ja, en wat doe je met je T-Tag? Nou, die kun je inleveren bij Zeeuwse gemeenten, bij Milieustraten. En dan krijg je het geld wat nog op die T-Tag staat, krijg je gewoon teruggestort op je rekening. Dankjewel, Ariane. En op onze website vind je nog een leuk artikel met allerlei feitjes over de Westerschelde-tunnel. Hoeveel boetes er uitgedeeld werden bijvoorbeeld en hoeveel uur de tunnel de afgelopen jaren dicht was vanwege pechgevallen. Je vindt het allemaal online. Brandstichting. Dat vermoeden heeft de politie nadat er gisteren brand was op 2 boten in de haven van Middelburg. Reden voor een aantal botenbezitters om maatregelen te nemen. Dit is de boot aan de Dokhaven die gisteravond in brand vloog. Rond 6:30 zagen omstanders rook en belden de hulpdiensten.
De brandweer kon de brand gelukkig snel blussen. Maar dat was 12 uur daarvoor lastiger. Die ochtend vloog nog geen 200 meter verder al een boot in brand aan de Maisbaai. Gelukkig was er niemand aan boord, maar tientallen meters verder lagen er wel mensen te slapen aan boord van hun schip. Zo ook Simon. Het is nooit zo leuk als je boot afbrandt of andere vernielingen. De politie vermoedt brandstichting. Simon neemt daarom maatregelen. Hij kocht vanmorgen brandstof om zijn dierbare schip naar een andere haven te brengen. Ik heb weinig zin dat je gebeld wordt van die staat in brand. Dus toch maar even weg. Daar is de boot veel te belangrijk voor. Ja, inderdaad. Maar dan kan je weer op zoek naar een nieuwe. Ook al ben je verzekerd, want het schiet allemaal niet zo op. De politie roept getuigen op om zich te melden. Er zijn aardig wat baasjes die met hun hond naar een vakantiepark gaan om het vuurwerk te ontvluchten. Maar er zijn meer dieren die last hebben van de knallen. Zo schrikken veel vogels zich morgen rond middernacht helemaal rot. Je krijgt natuurlijk in één keer ontzettend veel lichtflitsen en geknal. En behoorlijk geknal. En de meeste vogels raken dan in paniek en kiezen het luchtruim. En ja, sommigen kunnen wel tot honderden kilometers ver gaan vliegen. Of juist heel hoog. Ja, dat kost ontzettend veel energie natuurlijk. En niet alleen vogels hebben er last van, ook egels. Die worden opgeschrikt uit hun winterslaap. En op het moment dat ze wakker zijn, dan gaat het biologisch klokje werken. En dan gaan ze toch naar buiten voedsel zoeken. En ja, dan komen ze tegen het probleem aan dat het dus nog te vroeg is dat ze wakker worden en dat er nog geen voedsel is. Dus dat merk je inderdaad met egels en vleermuizen die in bunkers zitten waar ze vuurwerk in gooien. Ja, daar kan het natuurlijk ook mee gebeuren. Ja. Het Zeeuwse landschap roept daarom op om extra rekening te houden met de dieren en niet zomaar vuurwerk af te steken in het buitengebied. Vanavond rijden tientallen verlichte trekkers door Capelle. Veel mensen gaan kijken en daarom heeft de organisator Hans Jansen een crowdfunding verbonden aan de tocht. Voor zijn achterneef Arne, die revalideert na een ernstig ongeluk. Hij heeft therapie nodig, robottherapie. En dat kost gewoon veel geld. De zorgverzekering die vergoedt het niet. Het ongeluk is nu 9 jaar geleden en sinds een jaar volgt Arne deze therapie. Familieleden zien vooruitgang. Stoppen is wat hem betreft dan ook geen optie. Gehoopt wordt €200.000 op te halen. Een flink bedrag, maar Jansen is positief. De Zeeuwen zijn in het nieuws gekomen dat ze het meeste geven voor de medemens. En Arne is ook een medemens van ons. De wens voor een luchtoorlogmuseum in Zeeland is er al jaren. Maar de kans dat het werkelijkheid wordt lijkt niet groot. Spullen en verhalen heeft de stichting Wings to Victory genoeg. Maar de hele collectie staat nu opgeslagen. In Brabant nota bene. Nadat de stichting noodgedwongen moest vertrekken van vliegveld Midden-Zeeland. Een smalle wenteltrap leidt naar een schatkamer of liever een schatzolder. Vol herinneringen aan de strijd boven Zeeland in de jaren 1940 tot 1945. Ieder jaar komen er nog steeds zaken naar boven. Nou, dit is het onderdeel reddingsboot die tijdens de ontwikkeling van het plan Waterdune in Zeeuws-Vlaanderen teruggevonden is. En dit was onderdeel van de Wellington bommenwerper die daar in 1943 neergestort is. En deze heeft ongeveer letterlijk 70 jaar in de Zeeuwse klei gezeten. Ooit droomde de stichting Wings to Victory van een prominente plek op vliegveld Midden-Zeeland om daar een museum te realiseren. Maar die droom spatte uiteen toen bleek dat er te weinig steun vanuit het vliegveld kwam. En nu is een ander vliegveld de thuisbasis. Geen ideale situatie en de stichting wil eigenlijk terug. Dat valt niet mee, moet ik zeggen, om daar wat te vinden. En we hebben daar verschillende voorwaarden bij nodig. Politieke, bestuurlijke ondersteuning enerzijds en een locatie anderzijds. En de combinatie van die twee dingen maakt het niet eenvoudig om wat te vinden. Ideeën voor een plek in Zeeland zijn er voldoende. We denken bijvoorbeeld aan het mijnenmagazijn in Veren. Het is natuurlijk een prachtige locatie, bestaand gebouw, straalt de sfeer uit die we nodig hebben. Een andere locatie zou natuurlijk het vliegveld van Haamstede zijn. Ook historisch heel erg betrokken bij de activiteiten die wij doen. Het zijn natuurlijk de locaties waar je dat kan doen.
Samenvoeging met een ander museum kan ook, maar daar horen wel wat voorwaarden bij. Wat wij wel vinden is dat we onze eigen identiteit moeten handhaven. En de identiteit is een paar dingen. Dat zijn buiten spullen en verhalen. Het zijn ook de vrijwilligers die betrokken zijn bij onze stichting. Die ook affiniteit hebben met dit verhaal. En die willen we zeker niet uit het oog verliezen. Dat zijn wel de mensen waar we op moeten bouwen. Al met al verstrijkt de tijd en is een daadwerkelijke oplossing nog niet in zicht. Hoe lang hou je de moed erin? Hoop is ook uitgestelde teleurstelling en die ervaring die hebben we inmiddels ook wel. Soms dan, ja, nu gaat het weer gebeuren en dan een paar maanden later volgt de teleurstelling. We geven nog niet op, maar je gaat je wel zo langzamerhand afvragen van hoe lang moet je inderdaad hiermee door blijven gaan. En het antwoord daarop kunnen we helaas niet geven. Het was een zwaar bewolkte dag met hier en daar wat motregen. Het werd 8 graden. Morgen, Oudejaarsdag, neemt de kans op regen toe en de wind trekt aan. Tijdens de jaarwisseling zijn er ook windstoten, dus let op met vuurwerk. En het nieuwe jaar begint met veel regen. Nou, dat is een lekker vooruitzicht. Dan moeten we er zelf maar wat van maken. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.